Je kunnen hoe de koppen moet rennen, wat om 9 uur precies. De Mediamarkt in Drachten de dwarren iepent. Wat een drukte. Echt wel. Maar dat doet het te goed, of niet? Kun je ook wat vinden? Nou, ik ben op zoek, of niet echt op zoek, maar gewoon eens even aan het kijken en snuipen, hè. Opvallend volle klanten komen van de nieuwste computergame FIFA, die toevallig wies zo'n duurt te keer is. Ik doe me echt om deze van mijn zoon, dus het is net van mezelf. Dus... Wat vind je van al die drukte hier? Ja, het is wel mooi, het is wel gezellig. Dus ja. Even verderop op het vernijde Raadhuisplein iependek kleinwinkel De Sting de dwarren. 2 grote winkelketens erbij. De lokale ondernemers zorgen het net voor dagelijks als concurrentie, maar als een impuls. Want de lege plakken die het Drachterwinkelgebied nog had, jouw had toch wel wat zwaar. Het is al een periode lang hetzelfde beeld. En dat maakt de mensen prikkelen. En het is onuus om het verder op te tuigen. En er wat meer beleving in te brengen. En bij de nieuwe winkels, maar dat lukken, ben ik naar je mensen. Ik bedoel, het waren de hoogste tijd. De komst van beide winkelketens naar Drachten zorgt het voor werkgelegenheid voor dik 70 mensen. Er was animo voor. Hoeveel sollicitaties waren er? Nou, ik heb ze niet geteld, maar ik denk dat het er wel duizenden waren.